Boven de spoorlijn Maastricht-Heerlen vliegen we over Houten-Sint-Gerlach richting ons doel van vandaag, Valkenburg. Links de snelweg A79. Volgens velen het mooiste stukje autoweg van Nederland en vooral hier ter hoogte van Valkenburg met het mooiste uitzicht. Links in beeld bedrijventerrein Valkenberg en voor ons de kernen Strabeek en Broekum. De wijk links van het spoor is Stoepert. Het grote gebouw aan de rand is het voormalige Jezuïetenklooster. Het station van Valkenburg is het oudste nog bestaande treinstation van Nederland. In 1853 werd het in gebruik genomen. En waarom kreeg Valkenburg toen al een station? Omdat vakantievieren in de mode kwam. Alleen nog weggelegd voor de rijken. En voor Hollanders was het geulstadje in die tijd echt nog ver weg en exotisch. Het gemeentehuis van Valkenburg aan de Geul met het stadspark Dersaborg. Maar we willen u vandaag vooral iets nieuws laten zien van Valkenburg, waardoor het verleden van de stad beter zichtbaar is geworden. Links in beeld is te zien hoe de Geulkades zijn gerestaureerd. En als kers op de taart is daar de Geulpoort herbouwd, ongeveer op de plek waar hij ooit heeft gestaan, gebaseerd op oude afbeeldingen. De Grendelpoort is volledig gerestaureerd en er zijn 2 torenspitsen op geplaatst. Aan de voet van de kasteelruïne ligt de Berkelpoort. Ook daar is flink gerestaureerd en ook hier zijn daken aangebracht. Het herbouwen en restaureren van de poorten moet het middeleeuwse karakter van Valkenburg versterken en zo de toerist trekken die geïnteresseerd is in de roerige geschiedenis van dit historische stadje, dat misschien wel het mooist is gezien vanuit de lucht. We verlaten Valkenburg weer in westelijke richting en zien daar nog iets unieks voor Nederland. Een dalviaduct in de landschappelijk zo bijzondere A79.